economen verwachten prijsexplosie. Wie de afgelopen dagen de supermarkt en winkels heeft bezocht, zag dat de prijzen al snel beginnen te veranderen. Kort na de invoering van de brandstoftoeslag is het verschil in prijzen al merkbaar, soms meer dan €1 per product. Extra sprak met een econoom over deze situatie en hij gaf aan dat dit gevolgen heeft voor het armoedebeleid van de regering. Curaçao heeft het streven om de armoede te laten dalen, maar met deze hoge prijzen wordt dat erg lastig. De econoom spreekt zelfs over een aanhoudende explosie van uitgaven die bijna elk huishouden raakt. En wie kijkt naar de statistieken van het CBS en de gepubliceerde prijzen van de Curaçaose Consumentenbond, kan alleen maar tot de conclusie komen dat de armoede voorlopig op deze manier moeilijk bestreden kan worden en dat mensen het lastig krijgen als ze boodschappen gaan doen. Wat de toekomst precies gaat brengen weten we niet, maar een prijsexplosie is iets wat we gelukkig niet